Hingemich steekt de fanfare van Nieuwe Hagerheide, de fanfare Eendracht. En ze vormen het voorprogramma van de Getske Boys, dames en heren. Die komen om 4 uur. Ze gaan nu beginnen. Morgen gaat vast en voorzichtig op. Wat? Voorzichtig? Morgen een groot applaus voor de opening van fanfare Eendracht. Goed zo! Ik ben wel eens bij een bevalling geweest en ik kan je melden. Oh, dat was ook een behoorlijke opening. Maar dit was een wereldopening gewoon, laat je eens horen. Maar ja, die andere 2 typen die hangen aan de teek, dus we moeten wat anders verzinnen voor die hier ook te krijgen. En wanneer je iets goed wil doen, dan moet je het zelf doen. Dus Hardy, ga maar even met de kinderen spelen, jong. Ik neem dat clubje ongeregeld wel even van je over. Let maar op mijn bewegingen. Ik tel heel onregelmatig. En dan moet je dat niet volgen en dan komt alles goed. Doe niet lachen, dan zijn die nerveus. Ja, moeten we er nou leggen? En 1. 1, 3, 8. Ja, de reden dat we zo vroeg zijn moeten beginnen is voordat die van de organisatie nog de zomertijd op hebben liggen. En jullie waren de enigen die ook nog de zomertijd op hadden liggen. En voor de anderen zou ik zeggen, leg die mediamarktzakken maar even aan de zij. Want we gaan ongelooflijke stroom bouwen hier. En voordat die dikkoppen van het verdrag van Schengen hier de hele zaak gaan wegtrappen, gaan wij eens laten horen hoe wij dat in hele Noord doen. Hey, wie heeft die Bob Ross uitgenodigd hier al?